Ik zal de eerste vraag die ik had bij alle presentaties en die nog niet is beantwoord eigenlijk, die ga ik stellen aan meneer Kouwer, enige politicus in het gezelschap. Waar zit de politieke beslissing nu eigenlijk over het MIRA? Gaat dat er zeker komen? Gaat dat er zeker niet komen? En wanneer wordt dat beslist? Waar wordt dat beslist? Hoe zit dat? Ik denk dat korte termijn is relatief duidelijk. Ik zei dat een echte ecologisch progressieve regering opstaat. De pre-fase tot 2014 gefinancierd wordt en dan wordt er een nieuwe politieke knop doorgelegd. Maar ik denk dat het jammer zou zijn om de verwarring van onze energietoekomst tot 2014 te laten duren, om daar ons voorstel, zeker in de huidige budgettaire context, om de politieke steun aan MIRA voor die stop te zetten. De vraag is natuurlijk, vinden we daar een bondgenoot, en we voorlopig nog geen absolute meerderheid. En ik hoop vooral een bondgenoot te vinden rond de twee andere voorstellen die we vandaag doen. En dat wij extra gevoelig zijn voor het nucleaire verhaal, dat is de bril waarmee ik naar de samenleving kijk. Maar niemand, en ik denk zelfs het Studentcentrum niet, kan een probleem hebben met een onafhankelijke festivalanalyse na Fukushima. En twee, de mogelijkheid van berekening. Die nog weer regelmatig geconfronteerd wordt met het verwijt dat uw project zal veel meer geld kosten. Dus ik denk dat zowel de politieke wereld, de Belgische belastingbetaler als het Studentcentrum gebaat is bij een regelmatige rapportage over de kostenvraag. Dus dat zijn natuurlijk twee pragmatische en heel sympathieke voorstellen die ik doen dat lijkt me rechtstreeks aan u gericht. Wat is uw reactie op die twee voorstellen van Groen? Ja, eerst zeggen van meneer Carpo dat voor de eerste periode, dat is correct, dat de regering heeft beslist. Nu over de kostenplaatje van MIRA en de evaluatie daarvan, of door onafhankelijk groep of hoe dan wat. Ik zou zeggen dat naast de beslissing van de regering om die envelop van 60 miljoen te geven voor die periode 2010-2014, heeft hem ook een controlegroep gericht met vertegenwoordigers van de Nationale Bank, van de controleur, zeg ik dat? Meneer Glorieux heeft gelezen het advies van de inspecteur van Financiën. Die is lid van die controlecomité ook. 3 is het ministerie van Economie, ministerie van Energie en ministerie van de wetenschappelijke die zijn vertegenwoordigd in die commissie. En ik heb hier het rapport dat we hebben ingediend in juli, omdat we moeten elke jaar in juli een rapport indienen, elke jaar voor de controle. Risicocontrole en extra controle van het rekenhof is niet nodig, is dat wat u zegt? We hebben een budgettaire controle elke jaar op TCK, dat al de dossiers van MIRA en van Gans TCK zijn controleerbaar en die commissie komt bij ons op TCK, dat is geen enkel probleem. Dus er is niks speciaals. Het dossier van MIRA is gecontroleerd. Een korte reactie van? Ik denk dat het is niet meneer Mira, want ik vind zijn naam bijzonder moeilijk. Het is niet om dan mag jij zeker op de stel zien. Ik denk dat Hamid doet op de fondsenmissie die jaarlijks een verslag kijkt van de CK. Ik kan mij vertellen dat dat een redelijk light controle is. Maar ik zal twee dingen doen op korte termijn. Eén, het advies van de fondscommissie en de reflectie over jullie jaarlijkse opvragen als journalist. Ik hoop dat ik het krijg. En twee, een resolutie rond het rekenend voorstel. En ik kijk uit naar de reacties van de Oké, dan had ik een vraag voor meneer Glorieux hier. België en meer bepaald deze regio heeft al veel expertise in kernenergie. Ik heb begrepen dat zelfs vrij veel van die expertise vandaag in de zaal zit.
Is het dan niet logisch dat je daar verder op inzet op iets wat je al hebt, dat je dat verder ontwikkelt? Wel inderdaad, bijvoorbeeld de expertise die we hebben binnen het VITO, lijkt mij geen nuttig om daar verder in te investeren en te ontwikkelen, maar natuurlijk ook binnen de nucleaire sector. Dus ik heb het er straks ook gezegd, we hebben 50 jaar ervaring op het SCK en ik ben ervan overtuigd dat binnen de statutaire opdracht van het SCK meer dan voldoende zeer zinvolle en nuttige onderzoeksprojecten kunnen gevonden worden, die kunnen bijdragen aan het wegwerken van de nucleaire erfenis, van de problemen die er gecreëerd zijn en die waarschijnlijk veel makkelijker ten gelde zullen kunnen gemaakt worden nadien in het buitenland dan via het MIRA-project. Ik denk aan onder andere decontaminatie van radioactief besmette sites en gebieden rond Chernobyl en dergelijke meer. In Schotland, in Wales en Schotland worden vandaag 25 jaar na Chernobyl nog altijd weilanden staan nog altijd onder restrictie. Die dus niet mogen begraasd worden door schapen die voor menselijke consumptie bedoeld zijn, omdat die nog altijd een te hoge concentratie aan radioactiviteit bevatten. Ik bedoel, onderzoek naar dat soort zaken lijkt mij veel zinvoller en nuttiger en zal veel makkelijker internationaal ten gelde kunnen gemaakt worden dan het avontuur van MIRA. Dus wij hebben absoluut niks tegen het verder zetten of tegen het uitbreiden zelfs van de nucleaire expertise, als er maar binnen dat strikte kader van de opdracht van het SCK blijft. En dan benadruk ik het strikte kader, want in het verleden werd onderzoek onderzoek in de BR2 naar NOx-brandstof en de verhoging van de opbrandgraad van kernbrandstof en dergelijke ook gecatalogeerd onder veiligheidsonderzoeken en dergelijke meer. Wat dat er natuurlijk op zich niets mee te maken heeft. Dus het moet echt wel strikt binnen de opdracht vallen. En dan hebben we er absoluut niks op tegen. Integendeel zelfs, we denken dat daar veel meer opportuniteiten liggen dan binnen het project van MIRA. Oké, een zinnetje uit de presentatie van meneer Calvo is bij mij nogal blijven hangen. Het SCK, ik heb opgeschreven, het SCK wil zich niet neerleggen bij zijn afkalvende relevantie. We hebben hier natuurlijk iemand van het SCK zelf, maar ook een gewezen directielid aan tafel van het SCK. U kent natuurlijk het SCK, professor Eggermond. Is dat waar? Wil het SCK zich niet neerleggen bij het feit dat er is een kernuitstap die relevantie gaat minderen? Voorzitter, het voorstel dat ik hier gedaan heb, gaat daar juist daar een antwoord op. Dat is dat het SCK een heel grote competentie heeft op het gebied en van afvalrecycling van nog heel wat te doen is. Hoewel wij daar een oplossing hebben, en daar heb ik een andere opvatting dan de groene mensen rond de tafel over de waarde van het afvalprogramma dat MIRA's voorgelegd heeft. Ik denk dat we daar moeten mee doorgaan. En verder de expertise absoluut gebruiken om de onzekerheden te verkleinen, op te lossen. En een van de grote redenen voor mij is terrorisme-bedreiging, instabiliteit, overeenkomst onder de jaren, die toch in onze historie altijd geweest is, moeten wij die afval niet bovengronds houden. Wij moeten die zo veilig mogelijk liefst dicht stockeren. Terughaalbaar is altijd mogelijk met mijnbouwtechnieken in de toekomst. Het kost geld, maar ook omdat de vormgeerbaarheid door de producent van afval geen geld is. Daar is het SCK nodig om de afvalrecycling verder te controleren. Hetzelfde naar radioprotectie, waar dankzij Paul Hova die een wereldniveau gehaald heeft op diverse vlakken, ook naar het medische toe. Dit moet verder gezet worden. En mijn grote bezorgdheid is juist dat technologische avonturen zoals dit en financiële avonturen zoals dit, net zoals in het verleden, en wij leren te weinig lessen uit het verleden in onze nucleaire cultuur, dat dit zou kunnen in het gedrag brengen, dat die heel sterke punten van het SCK niet meer genoeg middelen hebben nodig om door te gaan waar we nodig hebben. Idem voor proliferatie, terrorisme en dergelijke. Dat is mijn grote, als ik zie al bijvoorbeeld op epidemiologisch vlak wat er maar meer geïnvesteerd wordt in het SCK. Dat is veel te weinig. Epidemiologisch krijgen we op het ogenblik een aantal aanduidingen en zeker met biomoleculaire technieken kunnen wij morgen veel meer voorspellend zijn, ook buiten het nucleaire. Ik zou me zelfs naar meneer Fransaar willen richten als wij zien de opties voor alles elektriciteit impliciet in zijn discours zit,
dan moeten we toch heel voorzichtig zijn. Wij staan ook daarvoor uitdagingen. Ik geloof niet dat elektriciteit, elektrische velden zo'n groot gezondheidsrisico hebben naar leukemie bij kinderen en zo. Dat is een kleine evidentie, maar het is vrij recent uit wetenschappelijke literatuur dat er mogelijk een link is tussen Alzheimer en de toename van de elektromagnetische velden in onze leefomgeving de voorbije 20 jaar, van ons allemaal 20, 30 jaar. En de Wereldgezondheidsorganisatie, ik hoorde dat deze week op de gezondheidszaak, heeft toch aangezet, hoewel de evidentie nog heel beperkt is, van epidemiologisch onderzoek naar een eventuele relatie tussen elektromagnetische velden op 50 hertz en Alzheimer, een van de grootste uitdagingen naast kanker van degeneratieve ziekten. Dus opgelet met onze grote technologische eenzijdige opties. Dus ik zou zeggen, het SCK moet zijn sterke punt van openbaar nut verder ontwikkelen, verder zetten in internationaal kader, maar gegarandeerd naar de financiering. Als het nog mis wordt met Mira, zal daar de financiering het eerst afgepakt worden. Dat is mijn gezondheid voor de rest. Eigenlijk was het inderdaad even gericht aan. Maar ik ook gaan iets zeggen. Ja, Mira wordt zelfs voorgesteld als een bedreiging voor de toekomst van het SCK. Ja, eerst en vooral dat ik antwoord. Ik wil toch wel wat een paar zaken gemaakt. Eerst en vooral, dank u Gilbert dat je het gelijk met de Margriet. Ik ben trots dat Margriet is bekend wereldwijd. Dus als ik ben zo fameus, dan dat is iets. Maar Margriet heeft België bekend gemaakt. En dus ik apprecieer dat. En dan, als onze beslissers, of mensen die waren aan de manet van het SCK, spreken alleen van kleine landen. Niet ambitieuze programma's. Alleen wij zijn klein. We mogen niet, we kunnen niet. Dat is een probleem van België. En als ik geef een uiteenzetting over Mira, en dan achteraf, ik hoor opmerkingen dat het project van de Fransen, en spreekt meneer Egermond over sodiumreactor, dan heb ik een probleem. Ofwel mensen willen niet luisteren, ofwel hebben ze hun eigen programma in hun hoofd en ze luisteren niet. Dan, eerst en vooral, moeten begrijpen dat we doen niet het programma van de Fransen. De Fransen hebben gekozen te blijven doen de nucleair van de jaren 60 met sodium in 2010 zonder te weten waarom. Als je vraagt waarom ga je verder in generatie 4 met sodium, je krijgt de antwoord, we hebben zoveel ervaring daarmee. Maar dat is negatieve ervaring. Op een gegeven moment, je moet doen wat het SCK heeft gedaan. In de jaren, midden van de jaren 80, we hebben de moeilijkste onderzoek gedaan voor sodium, dat is hier in Mol. Vandaag, de mensen in 2010, die willen generatie 4 ontwikkeling doen, ze refereren nog naar Mol 7C. Dat is een experiment die is gebeurd hier op het SCK. Maar wij hebben beslist daarmee te stoppen, om in een andere richting van technologie te gaan. Dat wat toont dat mensen op het SCK niet alleen goed zijn, maar ze kunnen denken. En ze nemen andere richtingen. Maar als nu, in de tijd dat meneer Gilbert Egermond aan de directie van het SCK zijn programma niet had gemaakt, en dan nu, er zijn andere richtingen genomen, ja, sorry. De tijd evolueert en de technologie evolueert en ook de strategische plannen evolueren. En nu om terug te komen, is Mira een bedreiging voor het SCK? Ik denk, welke onderzoekrichting dat je neemt, er zijn risico's in en voorwaarden. En daarom zijn we op een voorzichtige manier, zelfs in die ambitieuze programma, we hebben toch wel milestones gelegd. En ook met de regering, met de controle, om toch wel niet onmogelijke risico's en het SCK in gedrag te brengen.
Dat is het antwoord dat ik kan geven. Maar ik even kan je even wat eigenlijk het al nog eerder gevraagd. Maar ik denk, u heeft het over bescheidenheid als Belgische ziekte, als bedreiging, als samen. Ik voel daar wel iets voor die redenering. Mensen die mij wat beter kennen, die weten dat ik niet zo'n fan ben van bescheidenheid. Maar ik denk dat ons namelijk twee andere grote problemen heeft. Namelijk een ongelooflijk probleem van staatsfinanciën. En twee, de derde klasse spelen in zaken vernieuwbare productie, daar waar we Europees een aantal verplichtingen hebben. Dat we onvoldoende vandaag energie produceren op een groene manier, en dat denk ik, projecten zoals het Vito al te lang moeten wachten op politieke steun voor hun project. Ik denk dat dat de Belgische ziekte die veel fundamenteel is. Dus ik ben blij met het voluntarisme en graag voor dingen die passen in de tijdsgeesten waar de politiek en maatschappelijk echt draagvlak voor is. Tweede puntje, niemand het debat kan monopoliseren, maar een klein beetje nuance aan te brengen in mijn eigen presentatie. Ik heb het dan vooral over de afkalmende relevantie van nucleair als manier om elektriciteit op te wekken. Ik geloof heel sterk, en ik wil daar zelfs meer een politiek initiatief op nemen, in de theorie die professor Reemont vandaag ontwikkelt. Als we daar sterk laten zijn met fundamenteel onderzoek, en daar doen we nog een geen enkele ambitie om die expertise dat verloren gaat op die wedstrijd voor de richtingen, maar voor de juiste dingen, die ik denk dat niet dat het blijven zijn. Ja, ik help wel niet beperkt tot fundamenteel onderzoek, maar ook tot toegepast onderzoek en het onderzoek dat nodig is voor HIRA's en vooral op het Europese vlak. Maar de reactie naar Miramiet is het volgende. Ik herhaal, maar dat is misschien verkeerd begrepen, maar de piste die hier gevolgd wordt is een zijpiste in de Generation 4 ontwikkeling, die essentieel gedomineerd wordt in een akkoord tussen Nando Verjon en de Bush-administratie, die essentieel geaxeerd wordt als eerste piste rond de sodiumgekoelde snelle kweekreactor. Dat blijft de strategische prioriteit in Europa. Het is niet zeker gezien de risico's dat het doorgaat, maar het is opnieuw de optie van de sterkste nucleaire industrie ter wereld, die door de Bush-administratie ook is terug ingehaald in Amerika om de inhaal door geen reprocessing te doen en geen los, om die voor een stuk ongedaan te maken en weer de eerste leider te zijn in de wereld. Ik verwijs naar Nuclear Engineering International. Dus ik heb dat gezegd. Maar ten tweede, wat ik zou willen, is dat er meer transparantie komt over de besluitvorming van het SCK in zijn interactie met de politiek, ook met derde landen en met grote bedrijven. En wat ik daar zou voorstellen, is wat we 25 jaar geleden gedaan hebben. Dat is toen de KUL met een enorm project kwam, even ambitieus als dit hier, voor een microelektronica-labo en de derde industriële revolutie Vlaanderen, heeft de Federale Raad Wetenschapsbeleid, van het Nationale Raad, ik was daar lid van één was toen voorzitter, heeft hij 4 jaar in ettelijke werkgroepen dat uitgewerkt. En uiteindelijk is daar afgeslankt iets van gekomen, maar dat een van de grootste successen is van het Belgische researchbeleid, en dat is het labo van IMEC aan de KUL. Maar dat is gecorrigeerd, dat is geëvalueerd door diverse, dat hebben we hier niet. Wij hebben geen neutrale evaluatie gehad. In de Federale Raad voor Wetenschapsbeleid is er zelfs geen werkgroep over MIRA opgericht om het advies te maken. Dat hebben we nodig, ook op internationaal vlak. Het zijn allemaal betrokken. Zelfs in MIRT zitten directe personen die ook een conflict of interest, met wie ik zelf voor de SCK-directie nog onderhandeld heb, die zakenrelaties met de SCK hebben, ook zelfs daar. Wij moeten van in het nucleair leren transparantie te structureren. Weliswaar met voorzichtigheid naar al wat terrorisme misbruik is. Wij moeten geen recepten maken voor terrorisme. We moeten ook, en ik ben ook vandaag over de technische aspecten van veiligheid ook heel bescheiden gedreven hier in het publiek. Oké, ik wil toch nog één vraag stellen aan meneer Fransard, dat u niet helemaal uit de discussie wordt verlaten. Uw technologie is hier eigenlijk wel gepresenteerd als een alternatief voor MIRA. Die suggestie wordt ook tenminste gewekt door u hier vandaag uit te nodigen. Ziet u dat zelf als of, en nog een belangrijke bijvraag, zijn er dan echt geen nadelen aan de technologie die u voorstelt? Het is niet technologie van Vito, vooral duidelijkheid. Als het op dit ogenblik functioneert in Duitsland, is het geen technologie van Vito. En dat is, ik denk dat het ook binnen Vito een wijziging is waar op dit ogenblik een beetje aan denken. We dachten oorspronkelijk van zelf een trekker te gaan spelen om hier een onderzoeksproject om te creëren. Waar we vandaag vaststellen dat voor een typische situatie
stuit rond elektriciteitsdistributie, prijszetting enzovoort, die belet dat groene stroom en dit soort dingen gemakkelijker doorbreken, of trager doorbreken bij ons dan elders. Is daar geen nadeel aan verbonden? Dus wat willen wij wel doen, en daar is nog wel onderzoek naar nodig, heb ik ook verteld, dat is naar innovatieve boortechnieken, juist om te kunnen sneller en goedkoper gaan boren. Zijn er geen nadelen aan verbonden? Ja. Er is nog wel een stuk meer ervaring bij nodig, maar bijvoorbeeld als ik zeg van in bepaalde landen denken wij niet dat het mogelijk zal zijn. Dan moet je dus denken in landen waar op vandaag reeds een biologisch risico of aardbevingen bestaat. Bijvoorbeeld boringen tot 5-6 kilometer diep in Californië zijn niet meer toegestaan. Omdat men dus vreest dat die boringen, maar dan meer nog specifiek, waar ik straks iets over zeggen, de fracking die soms moet volgen, in risico op aardbevingen verhoogt. Waarom denken wij dat bij het project in de Kempen dat niet het geval gaat zijn, omdat wij gaan werken aan de drukken die gelijkaardig zijn aan de drukken die op vandaag reeds in de ondergrond zijn. Waarom denken we dat er wel een risico is op microseismiek in de rest van Vlaanderen, omdat je dus gaat werken aan drukken die er niet aan de grond zijn. En dan moet je denken microseismiek 1 tot 3 op de schaal van. Dus dat is een ongemak. Ik bedoel, dat is een inherent risico. Als je kijkt hoe je die warmte gaat krijgen, dan op vandaag wereldwijd wordt er inderdaad gebruik gemaakt van fracking. Wat zie je dan in Frankrijk? In Frankrijk heeft men gezegd van kijk, fracking is verboden bij wet. Omdat dat dan gelinkt is aan het bestaan van een hele grote nucleaire lobby in Frankrijk, laat ik dan even in het midden. Je kan gewoon maar vaststellen dat Frankrijk het eerste land is waar fracking verboden is. Zijn met fracking verkeerde dingen gebeurd in Amerika? Daar zijn met fracking verkeerde dingen gebeurd in Amerika, omdat er gewoon te weinig toezicht is, te weinig transparantie over wanneer men mag fracken en onder welke condities men mag fracken. Dus daar zijn inderdaad een aantal nadelen aan verbonden. Dus het is zeker niet iets wat je overal kunt doen, dat heb ik ook gezegd. Het is niet vervangend voor alles, dus het is en. Er zitten risico's aan en de ervaring bij grootschalig gebruik zal leren waar precies de grens zit en hoe je het precies moet doen. Oké, dat is dus toch moet je ook wel een beetje experimenteren dan, meneer Glorieux. Ja, natuurlijk moet men experimenteren, dat is met alles zo. Maar men moet natuurlijk voordat men gaat experimenteren, eerst uittekenen welke toekomstbeeld men wil. Waar willen we naartoe? Als we allemaal met z'n allen in een bus zitten en meneer bepaalt welke richting die bus moet uitrijden, dan is het logisch dat als de chauffeur aan zijn stuur draait, dat die wielen meedraaien in de richting dat die bus gaat. Nu, in het nucleair dossier in België gaat het zo niet. Daar heeft men een bepaalde richting bepaald, namelijk de kernuitstapwet van 2003, die bepaalt dat de kernreactoren moeten gesloten worden als ze 40 jaar oud zijn, dus tussen 2015 en 2025. En de chauffeur draait wel inderdaad zijn stuur in de richting, maar de wielen draaien niet mee en gewoon rechtdoor. Namelijk, men gaat investeren in de ontwikkeling van toekomstige kernreactoren, waarvan dat het prototype dan zou moeten operationeel zijn, eigenlijk op het ogenblik dat men wettelijk bepaald heeft dat we volledig met kernenergie gaan stoppen. Dus dat is de absurditeit, een totale absurditeit. Ja, er zijn natuurlijk heel wat nieuwe hernieuwbare energiesystemen waar nog heel wat onderzoek voor nodig is. Ik heb onlangs met een professor van de Universiteit van Gent en van Luik gesproken, 2 professoren, die samen aan de universiteit dus onder andere onderzoek doen naar getijdencentrales en golfslagcentrales. En die zeggen van kijk, eigenlijk zitten wij te wachten op geld voor een pilootproject. Dus onze Belgische Noordzee zou ideaal geschikt zijn voor zo'n pilootproject. Niet dat het Belgische deel van de Noordzee voor de uiteindelijke getijdencentrales en golfslagcentrales ideaal is, want daar zijn eigenlijk te weinig golven. Maar het is wel ideaal voor een pilootproject, omdat de deining is daar ook niet te hoog en te groot, dus je kunt daar in perfecte proefopstellingen, dus het belangrijke onderzoek doen dat nodig is. We zouden dan ook onze havens, Oostende, Zeebrugge, als uitvalbasis eigenlijk, als logistiek ondersteuningscentrum voor die
voor dat hernieuwbare energieonderzoek op de Noordzee gaan kunnen gebruiken enzovoort. Dus er zijn meer dan voldoende innovatieve, toekomstgerichte projecten. Het is gewoon een keuze die je moet maken. Welke richting willen we met de bus uitgaan? En ja, afhankelijk van de keuze en het toekomstbeeld dat je maakt, moet je daarop gaan investeren. En ik stel alleen maar vast dat eigenlijk de keuze in 2003 gemaakt is om uit kernenergie te stappen, maar dan aan de andere zijde weer daar totaal tegenovergestelde beslissing laat op volgen, namelijk om dan toch maar weer te gaan investeren in een nieuwe generatie kernreactoren, wat elkaar totaal tegenspreekt. Ik heb nog één vraag voor u en dan kunnen we misschien het woord geven aan het publiek. Dus bedenk alvast hoe u uw vragen wilt formuleren voor zometeen. Hamid zal ik maar zeggen. Er is door meneer Eggermond ook al gezegd, investeren van deze aard in nucleaire, daar is gewoon een maatschappelijk draagvlak voor. Fukushima is ook gevallen, ik geloof de presentatie van meneer Calvo. Zit u daar inderdaad op te wachten, op een nieuwe investering in kernenergie? Zit de bevolking erop te wachten? Wat denkt u? Ja, eerst en vooral, ik wou zeggen, en ik weet de gelegenheid, Oh, dat was geen goeie. Maar het was geen kernramp. Iemand heeft op bij. Geen idee hoe dat kwam, maar oké, gaat u verder. Eigenlijk, wat ik wil die gelegenheid geven dat wij om ook iets te vragen aan de politici. In 2001 heeft Europa een doel voor zichzelf gezet. In 2010 moet de Europese Unie komen aan 3% van zijn GDP, ik weet niet hoe zeggen we dat in Nederland, investering in onderzoek. 2010. In 2011, we staan aan 1,84. En België 1,83. We halen niet de gemiddelde waarde van Europa. Dus alsjeblieft, zet maar wat meer geld in het onderzoek. We vragen aan alle politici, zijn die van Groen, van CD&V, van MR, van VLD, noem maar wat. Maar alsjeblieft, er is nood aan innovatie. Iedereen spreekt over innovatie, iedereen wil innovatie. Maar we halen zelfs niet de Lissabon-objectief dat we hebben voor onszelf gezet. Daar zit ons probleem. Het is niet investeren in die innovatie of dat innovatie. Er is geen geld voor innovatie in dit land. We zijn achteraan het gaan. China investeert meer dan wij in innovatie. Japan, we spreken niet daarvan. En de Verenigde Staten enzovoort. Dat is onze probleem. Nu, om terug te komen op uw vraag. We moeten ook niet vergeten dat we hebben. Het was gesproken over onze statutaire missie enzovoort, dat we mogen niet over de generatie die werken, etc. We hebben een statutaire missie die verplicht ons in de nucleair te werken. Tot mijn spijt, ik kan niet werken over elektromagnetische zaken. Ik wil graag dat doen, maar dat is niet toegelaten. Ik wil over hernieuwbare energie. En meneer Gonçalves zou zeggen, oké, mannetje, dat is mijn werk niet. We hebben nog 50 onbestaande vacatures. Goede onderzoekers zijn altijd wel goed. Proberen, maar het is al nog niet aan. Een soort innovatie is dat de kernenergie. Dat is de realiteit van. Dat is de kern van de vraag aan welke onderzoek. Ik ben nu volledig akkoord dat we 2% van dat bruto nationaal product gaan moeten gebruiken. Dat is al lang het advies ook van de Raad voor Wetenschappen. Maar waarvoor? Moeten we voortgaan voor het kankeronderzoek via schooiacties 3-4 keer per jaar te subsidiëren? Moeten we aan dat soort dingen niet eerst onze middelen gaan besteden? Met de mogelijkheden die de biomoleculaire research vandaag geeft om individueel therapie te doen, et cetera.
Het is een kwestie van prioriteiten. Ja. Daar vraagt u En meer er dan zijn een verdubbeling. instellingen, U vraagt er meer zijn dan een verdubbeling van het instellingen die bestaan SCK-budget. daarvoor. En er is een federale raad van wetenschappernij, er is ook regionaal instelling om daarover te beslissen. Ja, we moeten volgen die beslissingen. En u zegt dat we hebben niet over MIRA gesproken. Die MIRA-dossier heeft ingediend bij de federale raad van wetenschappernij. En er is een verslag die was verschenen van hun. En ik heb dat niet geschreven. Hè. Alles is een kwestie van evenwicht tussen technology assessment en technologisch projectontwikkeling. Maar Ook de geothermie van Vito. Ik Ook de zeg micro-elektronica dat destijds. Als we daar een evenwicht vinden, gaat uw project ook een evenwichtige ontwikkeling kennen dan we nu hebben. Laten we parallel gaan het assessen van zowel naar duurzaamheid, naar milieu, naar veiligheidsproblemen, technologisch, bijvoorbeeld lood. U gaat loodsmorgen of loodbismut, zwaar metaalcirculaat, dat moet gedemonstreerd worden. De grote expertise zit in Rusland, maar wij moeten vaststellen dat de 7 militaire vaartuigen op snelle neutronentechnologie gebaseerd, allemaal door incidenten uit de vaartsector. We hebben nauwelijks details van de militaire situatie, maar ook daar is het scheef. Wij moeten die zaken zeer zorgvuldig, ook de rationele veiligheid van een project dat u voorstelt is ook groot. Wij moeten dat grondig assessen, niet alleen op het vang, maar ook op de Raad voor Wetenschapsbeleid voorbeelden. En dat geldt voor de geothermie evenzeer, om tot een evenwichtige ontwikkeling te komen. Dat is daar bij door. Niet dat uw project zou afgesloten worden. Daarover gaat het. Je hebt in feite ook nog helemaal niet op mijn vraag geantwoord. Denkt u dat er bij de bevolking dat er momenteel een bereidheid is om te investeren in kernenergie? Ik denk dat als we vragen aan de bevolking gaat investeren in wat brengt hem geld overmorgen. Daarom hebben ze allemaal geïnvesteerd in de beurs en ze hebben hun geld verloren in de tussentijd. Dat interesseert hun te investeren in onderzoek. Dat is niet het beleid van de bevolking, het onderzoek, sorry. Het is een kwestie van politiek en het is een beslissing van de regeringen. Willen ze investeren in de toekomst? Ik zeg niet dat de toekomst is enige beperkt aan kernenergie of naar. En ik wil hier nog benadrukken, MIRA is niet een generatie 4 reactor. MIRA is een onderzoekinfrastructuur die laat toe onderzoek naar verschillende domeinen, waarvan medische isotopen, probleem nu, we stoppen of we blijven doen kernenergie, kernafval is op onze tafel. We moeten toch wel, ofwel we zeggen, geologische berging, smijt dat in een gat en vergeten. En we moeten dat accepteren als een maatschappij. En tot nu toe heb ik dat niet gehoord zeggen. En dan de plichtigheid van een onderzoekscentrum die heeft competentie en kennis naar nieuwe oplossingen te gaan werken, is een maatschappelijke verantwoordelijkheid. En we zijn openbaar instellingen die aan de maatschappij eisen en vragen toch wel antwoorden. En daarom, we werken op die domein ook van de consultatie. Nieuwe materialen voor fusie, men spreekt dat fusie kan inderdaad de energie van morgen zijn, maar we hebben technologie daarvoor nodig, we werken daarvoor en we willen nieuwe materialen ontwikkelen. Derde, nieuwe radioisotopen, zoals gezegd, dat we kunnen dat sneller produceren. Vandaag 18% van de radioisotopen zijn geproduceerd met versneller, die voor PET-scan enzovoort. Maar de rest is allemaal met reactoren. En nu dat we kunnen een kleine reactor daarvoor bouwen, dat ben ik akkoord mee, dan je moet toch wel weten dat die reactor is niet commercieel leefbaar, en dus je moet het subsidiëren. Als het bijzonder kort, dan zou ik nog vragen over. Ik zal heel snel spreken. Ik ben politicus. Ik zou het onverantwoord vinden om daar uit te besteden aan de bevolking. Ik geloof in het primaat van de politiek. Maar het MIRA-project is ook een maatschappelijke keuze. Het verdient ook een maatschappelijk debat. Je voelt constant in dit debat strategische keuzes bovendrijven. In wat gaan we investeren in zaken onderzoekontwikkeling? Wat is onze politieke cultuur in die sector voor de toekomst? Dat zijn strategische keuzes
En dan moet je op een andere manier gedragen en dan past een gesloten besluitvorming zoals MIRA niet. Hè. En dan is de vraag van, het is een onzeker project, maar misschien is het wel een wereldvrij project, door de manier waarop het tot stand gekomen is. Hè. Ik ben ervan overtuigd dat er zelfs oprecht geen meerderheid is in de federale ministerraad om MIRA te steunen. Het is een CD&V-project. De PS is ermee akkoord gegaan dat er een steun gekregen heeft van hier. En in het parlement werd er ook weinig van te zeggen. Dus er is geen maatschappelijk draagvlak en ik heb grote twijfels bij het hele politieke draagvlak. En dat is niet duurzaam. Ja, heel kort nu. Wordt gesteld dat beslissingen hieromtrent en een toekomstig wetenschappelijk onderzoek, dat dat niet de bevolking is die beslissing moet nemen, maar de politiek. Nu, ik dacht dat in een democratie het toch niet zo slecht is als de politiek toch min of meer rekening houdt met de bevolking, zonder dat men daarom, dan ben ik het zeker met u eens, dat men daarom in het populistische vaarwater moet terechtkomen, maar ja, bepaalde richtingen die een samenleving als geheel wil uitgaan, lijkt mij toch logisch bij een democratie die door de politiek effectief dan ook worden gevolgd. Nu, het tweede puntje, ik blijf vaststellen dat dus de verkoopspraatjes rond MIRA toch nog altijd blijven gebruikt worden. De medische radioisotopen, ja, we hebben daar een kleine reactor voor nodig. In MIRA zou een reactor van 50, vermogen van 50 megawatt, dat is dus geen kleine reactor meer. Ook het afval, MIRA zou het afvalprobleem oplossen, maar MIRA zou weinig tot geen impact hebben op het huidige radioactieve afval dat er al is. Dus er zal hoe dan ook bergingsmethode, concept moeten ontwikkeld worden dat gedurende 100.000 jaren het radioactieve afval zal beheren. Over het hoogradioactieve afval, waar eventueel, als het concept allemaal blijkt te lukken, in de toekomst nieuwe afval dat er dan zou bijkomen. Dus dat men dan eventueel een iets kleinere groei van de totale afvalberg zal hebben. Dat zou eventueel, als alles lukt, misschien kunnen, maar dat betekent geen afname van de afvalberg. Op de toe op het hoogradioactief afval, qua berging, is vooral de hitteafgifte van belang. En is het volume, ja natuurlijk hoe minder dat je hebt, hoe beter, maar is het volume als dusdanig minder significant. Maar vooral de hitteafgifte nu, dat langlevende afval, die langlevende radioisotopen, ja, die zijn per definitie hebben minder hitteafgifte, dus zijn wat dat betreft eigenlijk minder relevant. Voor het B- en het C-afval zal dat filiaal net veel meer afval geven, omdat je natuurlijk met het secundaire opwerkingsafval zit dat er nog eens allemaal zal bijkomen als die piste zou ontwikkeld worden en gevolgd worden. Dus ja, afval, een magische formule voor het afvaloplossing, medische isotopen en dergelijke meer, dat klinkt allemaal mooi. Ik kan me voorstellen dat veel mensen daarvan gecharmeerd zijn, maar de realiteit in de praktijk zal anders zijn. Het is interessant om ook eigenlijk is het aan het doen. Ik zou het interessant vinden om met mensen aan het studiecentrum ook eens te reflecteren wat is de toekomst van het studiecentrum. Ik nodig mij bij deze uit. En ik wil toch wel één vraag stellen dat ik ik begrijp dat het vermogen van MIRA, op dit moment is sprake van 53 megawatt, dat zou worden opgetrokken naar 100, omwille van technologische redenen, en dat dus ook een ongelooflijke impact zou hebben op de kostprijs, of zijn dat in miljarden verhalen? MIRA was nooit en is niet 350. Nee, 53. MIRA is ontwikkeld als een onderzoekmachine die kan functioneren tussen 60 megawatt tot 100 megawatt maximum. En BR2 die kan draaien tussen 40 megawatt en 120. Dus uw warmtewisselaars zijn gedimensioneerd tot die maximum vermogen, maar de vermogen dat je creëert in de reactor is afhankelijk van het onderzoek dat je doet erin. Dus MIRA is zo ook gemaakt, die kan draaien met 40, 50 megawatt, 60 megawatt, 100, als we hebben nood aan de grote vermogen te bekijken. Maar wat je moet doen, vanaf het begin, is het maximum vermogen, moet je de warmtewisselaars dimensioneren. Dus ik mag gewoon op één slag reageren, excuseer, maar ik vind dat toch wel belangrijk dat de mensen gaan niet incorrect ideeën.
Het idee dat transmutatie kan niks doen aan de kernafval, dat is eigenlijk het discours van de Fransen. Waarom? Omdat de Fransen, die hebben een industrie die doet heropwerking en die creëren die belastafval dat ze moeten in hun geologische berging steken. En dus, dat is normaal dat die industrie moet draaien. Dus meneer Colombieu, ik ben niet akkoord met u als u zegt dat de transmutatie kan niks doen aan de afval. Niet heropwerkt afval. De belastafval ben ik volledig met u akkoord. Het is beter dat niet te gaan willen openen enzovoort. Maar het is niet de situatie van België. België heeft niet zoveel heropwerkt van zijn splijtstof. Het is niet aan de kilowattuur doorgerekend, dan niet. En de weten niet om dat te doen, dat is niet waar wat ik komt te zeggen. Laat me eerst zeggen waarover zijn we bezig te spreken. België is niet Frankrijk. Veel mensen denken dat we zijn de nieuwe DOC, dat bij Frankrijk hebben ze DOM, Département d'Outre-mer, Territoire d'Outre-mer, en we zijn Département d'Outre-Quiévrain geworden, de hoofdplaats van de grens. Maar België is nog België onafhankelijk van Frankrijk. En we kunnen beslissen over onze politiek onafhankelijk van hun. Daar ben ik het wat betreft niet helemaal mee eens. Oké. Dus onze splijtstof is nog in de piscines en we kunnen specifiek behandeling van dat doen. En we hebben andere landen in Europa die kijken serieus naar transmutatie, omdat hun bevolking accepteert ook niet die diep geologische berging voor lange termijn. En onder andere, een land die stopt kernenergie, dat is Duitsland, is enorm geïnteresseerd. Dus ik kijk meer naar Duitsland dan naar Frankrijk die wil verder met kernenergie. En dat is waar ik mee bezig ben. En daar kijk ik dat transmutatie met onderkritisch systeem heeft een rol gespeeld. En dat moet op een economisch plat zinvol zijn. Niet het kan het afvalprobleem reduceren, verkleinen, maar niet oplossen. En de overeenkomst tussen SDK en IRAS is zeer duidelijk. Het zal nooit in de plaats komen van geologische bergen. Dat heb ik altijd gezegd. Nee, maar die indruk wordt gewekt. Ik heb het zelf gezegd. Excuseer. Wie gaat dat betalen? We hebben nu al de kostenprijs die wel mogelijk van het afvalplan. En nu nog eens, en het is niet in de kilowattuur doorgerekend, nu nog eens opnieuw heel die zaak weer een oplossing gaan brengen en opnieuw. Dat is niet realistisch. Ja, maar te zeggen. En dat is het verschil tussen mensen die zoeken oplossing en mensen die kijken om problemen te creëren. Sorry Gilbert, maar dat is de waarheid. Ik heb er niks gehoord naar voren te komen met een oplossing. Je komt met een probleem. Ja, maar niet als dat een probleem is. Nee, we moeten een oplossing. En voorstellen van oplossing moeten natuurlijk onderzocht worden. Anders we kunnen we niet verder gaan. We zeggen niet, we hebben de oplossing, we hebben een mogelijke oplossing, dat we brengen naar voren. En de rol van onderzoek is toch wel, voordat we gaan de grote beslissingen nemen, de resultaten op te leggen. Oké, goed.